Hallo allemaal, ik ben Ruben, fitnessinstructeur bij Sportoase Ebrandsdom in Tongeren. Vandaag gaan we het hebben over kwaliteit boven kwantiteit. Bij elke training hebben we dus te maken met de kwaliteit van de oefening en de kwantiteit, dus hoeveel je de oefening uitvoert. We gaan altijd eerst kijken naar de kwaliteit van de oefening voor we gaan kijken naar de kwantiteit van de oefening. Ja, dus je gaat altijd eerst letten dat je de oefening goed uitvoert, de kwaliteit, voordat je gaat letten op de kwantiteit, dus hoeveel je de oefening gaat uitvoeren. Bijvoorbeeld, je oefent de oefening 20 keer uit, maar daarvan zijn 10 herhalingen maar kwaliteitsvol. Ja, dan kan je teruggaan bijvoorbeeld naar 10 herhalingen, waarbij er 9 of zelfs 10 kwaliteitsvol zijn. Dus denk eraan, altijd de oefening proberen zo juist mogelijk uit te voeren in plaats van zoveel mogelijk. Ja? Wil je meer informatie over de kwaliteit van oefeningen of wil je de kwaliteit van je oefeningen wil laten controleren door je fitnessinstructeur? Vraag dan meer informatie bij de balie of bij de fitnessinstructeurs in je eigen sportenbaas.